Welkom dames en heren, Weegschaal. Weegschaal, this is the lezing for the month van Juni en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In de eerste week hebben wij wel mee te maken met een moeder, een vrouw of je kindmoeder. Moeilijkheid voor deze vrouw geheim is nou uit. Voor sommige van jullie Weegschaal is je vrouw je moeder of is sommige van jullie Weegschaalvrouw dat is getrouwd. In de tweede week, we hebben de energie van de ster in de omgekeer. Justice is in de omgekeer. En de Page of Cups. En dat betekent dat de liefde is over in een situatie en een connection. Especially Weegschaal dat is connected of vriendschap of zo met een stiermaker of steenbok. De liefde, de connectie is over. Er zijn heel veel problemen surrounding geld. Dat gaat even uitkomen. Sommige van jullie dat het collaborate with een waterman. Mensen komen achter iets. Sommige van jullie dat het collaborate with een tweeling. Mensen komen achter iets over een tweeling, de end voor een tweeling. Een tweeling had collaborated with jullie om iets te doen, dat was door de boek. De liefde wat collega's had voor sommige van jullie, het gaat weg, omdat collega, dat was some sort of een geheimhouding tussen u en collega, of collega gaat iets achterkomen over jullie Weegschaal en boodschappen en dat connection wordt over. En de derde week, ik kan dat er is een situatie waar jullie eind op in de ziekenhuis of er is iemand dat je gaat bezoeken in de ziekenhuis, dat soort of ding. A cooperation, iets mee te maken met je werk, als je bent een workende person of jouw eigen bedrijf of je have collaboreren of samenwerken met een bedrijf. Heel veel dingen gaat nou uitkomen en mensen gaan even achter iets komen over uw Weegschaal dat je wordt onder de tafel betaald of je had heel veel geld uit de bedrijven gekregen, dat komt uit. There was some sort of a fraud dat sommige van jullie Weegschaal is in terecht gekomen, the energy of the snake and the energy of geld. In de vierde week, succesvol informatie komt uit over huis voor jullie. En dat is best wel goed. Onzekerheid tussen u en een stier. U en een stier, als een stier is je baas. Heel veel onzekerheid. Je baas gaat je teken op, oké? Dus als je baas is een stier en jij bent een Weegschaal. There is some sort of a problematic situatie tussen jij en je baas. Ik kan een situatie opkomen waar onzekerheid voor je baas, een steerperson, onzekerheid voor de steerperson. Dan, als we komen op het eind naar de 12e huis. De 12e huis is dat Juni gaat even vragen dat jullie man even jezelf bekijken. Jullie man heeft een ego. Jullie man gebruikt je ego en zijn schaduw. En dit heeft groot effect op je leven. Oké, heel groot effect op je leven. Er is iets waar jullie mannen moet echt in de spiegel gaan kijken, omdat het ziet niet goed uit. Het is iets wat je moet zelf confronteren. Dus geluk voor zwangere vrouw. Word voorzichtig, als je vrouw is zwanger misschien, gaat ze overlijden in de bevalling. Dit kan best wel gebeuren, oké? Want je hebt de zeis en de koffen. Voor sommige van jullie Weegschaal dat zit te krijgen iets wat was niet van jou. Een groot eind komt hier. Dus het is zoiets als jullie Weegschaal doet alsof jij was iemand anders. Gebruik iemand anders naaminformatie. Je draagt een mask. Het komt uit. Oké, je geluk wordt beëindigd omdat je geluk was niet voor jou. In de tweede huis van geld, onverwacht geld komt op. Oké. Jullie Weegschaal gaat even achterkomen dat de waterman person had je geld opgelicht. Oké. Dus er is some sort of a contact tussen you en de waterman person en deze person heb je opgelicht. De energie van de as van, some sort of a gezondheid. Klachten komen op voor sommige van jullie. Maar het gaat best wel over. So it's
komt op, dat gaat best wel over, oké? Een huge succes met de huis. Als je gaat een huis kopen, huren, of je wil verkocht of whatever, of een witgoed of zo, succes met jou en witgoed. Een eind voor een vriendschap. Een eind voor een vriendschap. En een eind voor some sort of a samenleven. De koffentje en justice. Iets met een samenleven komt tot een eind voor jullie weegschaal, oké? In jullie huis is de energie van de snake, de slang en geld. Dat betekent dat is fraud, oplichterij. A corporation institution, as you work for a corporation institution. Deze corporation institution heeft nou achtergekomen wat jullie weegschaal heeft gedaan. Jullie weegschaal kunnen creëer some sort of an illusion met een groep mensen, met de leeuw, met de boodschatten, met de waterman en een maag. Jullie creëer some sort of a oneerlijk, deceptive situatie en jij en deze groepen mensen worden opgepakt. Corporation institution dat jullie weegschaal work voor is daar niet blij met jou. Ik zie dat de collega's gaat ja, tegenwerken. Oké, want de collega's recognize dat was niet van toepassing. Een steerman, onzekerheid voor een steerman. Groot onzekerheid voor een steerman. Ik weet niet wie deze steerman is, maar deze steerman komt in some sort of a probleem vanwege wat jullie weegschaal heeft gedaan. Jullie weegschaal hebben een steerman in zijn positie in problemen gebracht. Oké, onzekerheid tussen u en een steerman. As this is your partner of niet je partner. De energie van de moon, mensen is nou van op de hoogte wat de obvious is of een boodschap de person zit om te doen. Dus mensen is nou achtergekomen dat een obvious is of een boodschap de person vanuit het buitenland had heel veel geheim. Deze geheim is nou boven water gekomen. Oké, deze person had heel veel geheim. Het komt tot een eind. De geheim is nou out. Ik zie in de 10e huis dat collega's gaat en some sort of a connectie tussen uw weegschaal. Collega's gaat gewoon behind ook some sort of a connectie tussen u en ze. Collega's begin you know raar even te bekijken. Oké. A tower moment is here voor een groep mensen. A steer person gaat even a group of mensen naar beneden halen. Als steermensen recognize dat jullie weegschaal samen met de Virgo, samen met de Leo en een boodschap had iets gedaan dat was niet door de bocht. A tower moment voor jou als jij hebt een supervisor, een boss of een supervisor dat is steer. Deze steerperson echt gaat je ontslagen. Oké? Direct een einde voor de situatie. Dus jullie man moet jezelf even goed gaan bekijken, omdat er is some sort of a issue. Jullie man heeft je ego verbruikt in een verkeerde manier en je wordt gewoon kapot. Dus dames, of als je bent getrouwd met of als je kindmoeder is een ram, some sort of a problematic situatie komt op met deze person. Je gaat een relatie beëindigen met een Leo. Oké, je recognize dat deze Leo heeft je een probleem gebracht. Je gaat ook een eind komt tussen u en een boodschap over Ophiusus, omdat je recognize dat deze boodschappen en Ophiusus hadden heel veel geheim. Je komt daar trek in en in de problemen. Unexpected geld komt voor jullie. De rechter is niet blij met some sort of a samenleving contract of contract wordt behind ook voor jullie weegschaal vrouw. Oké, als we bekijken de energie, sommige van jullie weegschaal with a new start met een tweeling. A corporation institution is onto jullie weegschaal en recognize wat jullie weegschaal heeft gedaan. Collega's is so it says hands off. Collega's is so it says hands off. It's wat jullie weegschaal heeft gedaan. Collega's zijn nou van op de hoogte wat jullie weegschaal heeft gedaan. Oké. Een groep mensen wordt opgepakt. Jullie weegschaal dat uitgewerkt met een steer krijgt
een stier, een leeuw, een boodschatter en een waterman. Je wordt opgepakt. Jij en deze groep wordt opgepakt voor de oplikterij van geld. Oké. En dan in de laatste week, de 4 van zware. Yeah, there's some sort of a success with a house situatie. A steerperson nou kom achter wat jullie weegschaal heeft gedaan. Jullie weegschaal en een steer, of een steer kom achter wat jullie weegschaal heeft gedaan. There's some sort of a problem tussen u en een steer. Als ik ga even kijken, de energie in de eerste week is de 3 ogen. En in de tweede ook is de ogen van de donker. De hoge van de donker. En dit is dat in de donker, weet je, als je donker in je leven of zo, er is een uitgangspunt, oké? Dus zit niet in de donker, zoek een uitgangspunt om een situatie zelf op te lossen. Then we see the star guidance in de derde week en awareness van het journey. En dit betekent dat jullie moeten echt jezelf goed bekijken, omdat jullie creëren hetzelfde karma over en over en over, weer en weer en weer, opeens aan de karma wheel. En het is zoiets als de universe zit jullie weegschaal te laten zien dat je creëert dezelfde karma jaar over jaar over. Je zit aan de karma wheel. Ik hoop dat je zelf namaste.